Suriname moet gebruik maken van de modernste technologie in de agrarische sector. Nu wordt er 2/3 deel van ons voedsel uit het buitenland geïmporteerd. Met de heropening van de Kisumsing landbouwmarkt Kwata wil de regering de voedselzekerheid garanderen. Het is de eerste stap in de goede richting. De huidige markt is tot stand gekomen door het project Grassroots Human Security Projects tussen de Japanse ambassade en de stichting Kisumsing landbouwmarkt Kwata. Zoals aangegeven door de regering in het crisis- en herstelplan, zijn een aantal infrastructurele en ondersteunende investeringen nodig die van belang zijn om de productie te verhogen en het arbeidspotentieel te mobiliseren. Met name stimulering van ondernemerschap, innovatie en kwaliteitsverbetering. En dat zien we hier. Alhoewel deze vis- en vleeshal grotendeels voorziet in de lokale consumptie, geeft de realiteit ook weer dat er een grote stroom van vakantiegangers hier komen, zoals ik aangaf. Voor Kenji Tanaka, vertegenwoordiger van de ambassadeur in Japan, was het een heugelijk moment om de markt te heropenen. De kosten van de restauratie van de markt bedroegen $150.000. Het zal niet bij dit project alleen blijven. Japan zal samen met Suriname andere projecten uitvoeren ter dienste van het volk. The project proposal was submitted in 2019. But due to some difficulties, the project was only approved and signed in January this year. However, the construction started immediately, and thanks to all the enthusiastic efforts of those involved in the process of construction, today we are celebrating the reopening of the market. Er moet sprake zijn van meer voedselzekerheid in Suriname. Ondanks de klimaatverandering moet Suriname erop voorbereid zijn om meer te gaan produceren voor land en volk. De afgelopen weken zijn er een aantal gesprekken gevoerd met landen uit de regio en de Verenigde Arabische Emiraten over landbouwmogelijkheden in Suriname, aldus minister van Landbouw, Veeteelt en Visserij, Pralat Seudin. 4 weken geleden was de ambassadeur van de Verenigde Arabische Emiraten, die in Brazilië is gesitueerd, hier geweest voor 1 dag. Die heeft een uur met mij gezeten, smekend naar een stuk land waar ze hun eigen voedsel zouden kunnen verbouwen. Want nu zijn ze voor 70% afhankelijk van hun voedsel van Brazilië. Ik zeg, maar dat gaat toch goed? Hij zei, nee. Stel dat er daar een ziekte uitbreekt. Wat dan? Ik ga mijn olie niet kunnen opdrinken en ik ga mijn zand niet kunnen opeten. Ik heb voedsel nodig. Volgens president Chandrika Prasad Santokhi is het van belang dat wij niet langer stil blijven zitten. De agrarische sector is dynamisch en met de nieuwe technologieën moeten wij zoveel mogelijk proberen te produceren naar wereldstandaarden. We moeten een nieuwe weg inslaan in de agrarische sector. Nationaal zijn we bezig op het ministerie capaciteit te versterken, dat al onze producten die bestemd zijn voor export ook goedgekeurd kunnen worden. Een certificeringsproces dat onze bedrijven ook die certificaten halen om te voldoen aan de internationale standaarden en procedures, zodat de bedrijven kunnen exporteren en onze producten toegankelijker worden op de wereldmarkt. Dat is de richting die we opgaan.